heb wel echt naartoe gewerkt naar dit moment dat dit mijn laatste wedstrijd zou worden van mijn hele carrière. Het is wel spannend inderdaad en ik krijg onwijs veel reacties al vooraf. Dus ik heb echt heel veel zin in om eigenlijk gewoon te genieten en lekker hier nog 4 keer in de ronde te rijden. Het is het laatste weekend maar ik kan nog wel even nog even trots gaan. Ja, voor mijn gevoel is het seizoen echt super snel geïnd. Ja, het weer gewoon leuk hier, leuke wedstrijden rijden. 12 weken geleden nog het WK Sprint. Nou ja, nou bij de World Cup finale. Ik sta er nog goed voor, treden en vierde. En mijn teamsuit zijn we nog 12. Dus dat wordt nog wel een leuk weekend. Nou, dat valt natuurlijk net zo heel veel te weinig behalve mijn eer. En dat is grit. Dat bedoel ik. En ik wil graag een goede 4 kilometer rijden. Ik denk dat het een mooie World Cup finale is aan het laatste van het seizoen. En ik rijd hier altijd graag. Dus ik hoop dat we van de Japanners winnen en dat we straks dat we de wereldbeker maar in huis kunnen nemen. Dat zal heel mooi zijn. Daar geven we ons best voor doen.